Goeiedag, ik ben Emiel Stoffers en ik ben op Björkje. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkje voor beginners. Hey, hoi mate! Pak daar. Goeiedag, beste mensen. Ik ben hier in Sijsbjerm op de plaats van Jelle Seep Joekema. En die had je van alles bijeen. En door het krijg even oors, als oren. Goeiedag. Goeie. Emiel Stoffers. Jelle Seep Joekema. Ik ben je wat apart bezig. Nou, een apart boerke ben ik. Je bent een apart boer. Ja, dat klopt. Nou, vertel. Wij bouwen poortjerappels, suikerbieten en weet. En nou is dat dus de vleespieken. En ik heb dit hier ingestekloon hebben omschakeld naar de permacultuur. Wat gaan we nou eerst doen? We beginnen nou eerst in de minikanaal. Die moet nou als sodemeter in de grond. Nou, let's go. Ja. Nou, we gaan de mini-krantjes in de grond zetten en dat doen we met dit apparaat. En dan moet je op elk lepeltje, daar komt een rappeltje. Oké. Dus die luistert er samen mooi in. Ja. Dat is alles, het is heel makkelijk. Nou, dit is het wel, hè, Emiel? Dit is net echt heel ingewikkeld. Nee. Jelle Seep is net een biologische boer, maar hier wordt die kant wel uit. Want bij hem draait alles om de bijen. We willen uiteindelijk zonder blaam hebben. En dat gaat uiteindelijk zonder maaien, zonder chemie en zonder kunstdom. En je gelooft dat het uiteindelijk het beste is. Ja, als we zonder blaam hebben, krijgen we zonder gewassen. Dan ben ik minder beïnvloedbaar voor ziekten. En uiteindelijk dan, als de mensen die zonder gewassen weer op, blijven de mensen zeker langer zo. Ja, maar als er ziekte in zijn gewas komt, dan ben je wel mooi de pies aan natuurlijk. Ja, nou ja, dat houden we zo goed mogelijk in de gaten. En mocht het er echt in komen, dan kunnen we altijd de beslissing nemen om het plaatselijk te spuiten. En bloot het de drukte heen gaan, kan ik het hele stuk loon maar inmiddels spuiten. Ik mooi wel, maar ik hoef net. Nee. En in principe doen we het net, maar dan mocht het nodig zijn, dan kunnen we altijd ingrijpen. Ja. Nou ja, rappels hebben we in de grond. Ja, die kunnen groeien. Nou gaan we naar de vleespieken, daar heb ik een putje voor. Oh, nou, het zal niet beneden. Je krijgt een mooi overaltje, jongen. Ik laai me altijd om voor ik het hakkingen. Die kleine hast alleen al bij de hand. Ja. Nou, ziet er goed uit. Let's go. Je bent hard. Nou, als je altijd eerst even eruit zien. Ja. Als ze hun goed vielen, ben ze heel mooi verdeeld door het hak. Als ze het koud hebben, kroppelen ze elkaar om. Allemachtig, wat hast du een prettige handen hier? Ja. Hoeveel hast er hier? Hier in 27.000. Wat gebeurt er nou uiteindelijk met deze handen? Kijk je niet heen. Dan worden ze weer slachten en dan komen ze in de winkel te leven. Hoe oud ben je hen als volgende? Deze ben rond de 50 dagen. Nou, als we de hintjes krijgen, dan hebben we voer op papier. Omdat dit papier wat dikker is, maar helpen we dit even om te vertaren, want dit is gewoon vertaarbaar papier. Ja. En dat geeft alleen maar een varken even uit elkaar lopen. Hier rennen dus 26.000 hinden om. Maar een pruttenwerk haast er net van, want het fretten, het wetter, alles gaat automatisch. Dus kan ik wel eens even zien als ik zo'n beest te pakken krijg. Net het warm. Nou gaan we naar de piekingboeten door. Nou, die maken we even voor die. Maar even namelijk maar wat weten. Zou er heen? Ja. De pieken boetendoor binnen van hetzelfde ras als de pieken binnen. Maar deze hebben strontmazzel gewoon, want ze krijgen een nieuwe functie. Komt u maar.
Heel! Idioot. Van de etterbak. Ja, Heel! hij wil ik dat weten. Hé, maar krijg even zijn trok in, jongen. Dan. Wat ben je plannen met deze hen? Nou, deze hinden die gaan nu dan nooit verhuizen. De bedoeling is bij die permacultuur, we hebben straks even een hinden in. Die Ja. sperries ik plant zien. En met variatie en die hebben eigenlijk ook beesten bij. En hinden die bemest het long en ik werd. Dus dan we kan laaien boer, dan wordt de stront er automatisch opgebracht. En een beest hier regelen alles voor die. Ja, en die eten een slakje eventueel weer op en samen met het daar zelf uiteindelijk te redden. Dat is de bedoeling. Ik heb daar aan ook even zien. Ja, Ik zal dit nog even uitstrooien. ja, want ze hebben honger. Zeg die bok nog even schop onder de beul. Ja, Nou, denk ik ooit, hè. Maar, Oh. hij is wat bokken. Ja, dat is nou leuk. Nou, hij vindt het nog leuk, hè. Ja, wij dat lievigheid, hè? Nou, hier hebben we een permacultuurveldje. Wat zei ze nou? Permacultuurveldje. Oh, ik dacht dat ze het oor zei. Nou, hier hebben we een walnoot. Uw spermacultuur. Ja, oké. Hier hebben we een walnoot. Dit is een walnoot bij je. Ja. Hoe lang moet dat ding groeien voor als de walnoot nog helst? Nou ja, voor een beetje productie, dan ben ik altijd 10 jaar niet verder. Dat is een investering voor de lange termijn. Ja. Hier staat een hele lietse kiwibes op de kant. Hier staat de walnoot, de hazelnoot. We gaan nu de groene asperges plant zien. Het is een gezellige boel hier, dat had ik wel in de gaten. Ja. En dat makkelijk wezen. Dus daarvoor komen die hintjes hier aan sneek. Dat is de bedoeling. Juist. Permacultuur betekent voor jelle serp dat je meerdere gewassen op één perceel zet die het elkaar versterken. Zo staat er bijgelijks luzerne, een gewas dat zelf stikstof aanmaakt. Die stikstof gebruiken andere gewassen weer om te groeien. Oh ja, prachtig voor zelfs, maar nou eerst die asperges erin. Dit zit hem. Waar gaat dit in anders zetten? Nou, dat halen we in. Dit is een mooie. Ja. Oh, dus dat hij hem zelf wel een beetje uitvogelen van. Ja, we hebben het al een stukje aardig bij elkaar schrapen en we hebben er wat van maken. Oh. Nou, dit is dus een groene asperge. Ja. Lijkt het wel een soort inktvis. Nou, dan maken we haast hier in de stengeltje uit. Dus die maar we proberen een beetje bouwen te krijgen. Nou, dan jou ik ze die oor. Yo. Jammer. Bermasperges. Ja. Het is wat een gakje. We zullen zien hoe dit hier gaat. We zien lietse gewasjes. Eigenlijk wel delicatessen. En, Ja. Deze worden hier in de omkriet net zo vol verbouwd. Dus we zien hier eigenlijk wat unieke gewasjes. En een meerjarig gewas. Dus hij belooft meerdere jaren staan. Dan hoor je dit net elke keer te doen. Nee. Dat scheelt. Eén keer eigenlijk. Je bent echt een luie boer. Nou vallen die hier wel. Jelle Serp, hartstikke bedankt voor de gastvrijheid. En ik wens jullie nog een heel prettig succes met al die experimenten. En ik wil graag even weten, hoe ga ik het dingen? Hij is het poolbest dingen. Alleen in één puntje. Volgende keer even wat beter om die guy te denken. Dan moet je wat lever om je. Die gaat die maar beter om mee denken, rotbeest. Zeg, nee, week weer, want dan Wiebel! beziek je een laadklep te eten. Hoi